Voor de face-away cable curls voor de bicep pakken we 2 D-handles. Je kan hem ook met 1 arm doen natuurlijk. Dan komen we een klein stukje naar voren van de kabel. En let op dat je je armen net achter je midlijn van de romp geknepen houdt. Vanaf daar gaan we de arm buigen. Buigen de arm helemaal, maar let op dat je niet de armen naar voren gaat duwen tegen de kabel aan. Dus als je merkt dat je elleboog tegen de kabel aankomt, dan zit je te ver naar voren. Hou je armen in de zij, strek helemaal uit en buig de elleboog volledig. Heerlijk.